die aan de hoogte. Pour finaliser en fait la partie belge, la démonstration du SS belge. Donc voilà, c'est l'heure belge, disons, de déjouer la force aérienne. Van de Belgische luchtmachtdagen en de komende uur in dan Belgische zitten. We gaan dadelijk beginnen met de voorstelling van de auto. Dus voor ons natuurlijk van een CAP-232. Aan boord is de commandant Christophe Kurtens, dus een buitentoestelletje, maar hij is intussen op de opzijparket in de stijlval in de bovengang. Daarna hebben we onze Belgische Brogel en dan tenslotte onze Belgische F-16. Dus ik zou zeggen, het Belgische uurtje tijdens de Belgische luchtmachtdagen. Maar nu gaat onze aandacht naar onze Kurtie. We zijn nog jammer gegeven, we gaan nu over naar de concept. De treffers daarop, blijven rollen tot snelheid 0. Zelfs als het een neerslag blijven rollen, is het niet zo toelaat. Ja, inderdaad, de zwaartekracht overwint. En hier komt het vuur voor naar beneden gestoppeld om de snelheid op te halen. En dan al een Cubaanse act. Dit daaruit. Wel een Cubaanse act, maar dat is op een Turkse manier. Met de uitvoering was dat hij dan nog allerlei rolmanoeuvres uitvoert. En natuurlijk de manier zoals de acrobatische piloot de standaard figuur uitvoeren. Een beetje non-standaard, de standaard figuur. Ik verlies er een beetje door van mijn positie. Wat mij gaat weten uit het zicht verloren, ik ging natuurlijk eerst in de zon, maar wat ik meer wil zeggen, dat het zicht verloren, ik denk dat hier de stadspunt heeft uitgevoerd. Terug in de zon, normaal gaat het nu weer zoals voor het Cubaanse act, maar gaan we maar één helft uitvoeren. Met ons top de rol, naprol. En dat wordt in een gyroskopische tunnel. En dan allemaal de startrol. Heeft gedaan leggen. Dat is een beetje moeilijk, ik heb een beetje het programma gegeven, maar natuurlijk met kleine lijntjes en streepjes. Dus je moet het klein ook een klein beetje ontdekken, maar ik ben geen specialist in dit soort manoeuvres natuurlijk. Push over, dubbel. En dan maak je weer een 4 punt rol. Ja, een andere rol. De mooie is ook een rol heeft. Dus het draait rond en legt aan 420 graden per seconde. Dus dat is een volledige uitslag van de rollen worden. Dus
je 420 seconden, in 1 seconde krijg je dus 420 graden. Dat is meer dan 1 keer op de lengte af. Laat hem afgeviezen. Chris, dan zien we ook op het uiteinde van de twee vleugels zien we zo in ijzer of metaal of aluminium die drie hoekjes naar boven en naar onder. Dat zien we heel dikwijls op stuntvliegtuigen.